Nou, we zijn aangekomen bij de Haagse Markt en daar gaan we het over voedingssupplementen hebben die iedereen die meedoet aan de Ramadan eigenlijk nodig heeft gedurende de maand. En vooral voor de harde werkers die dan eigenlijk wat extra's nodig hebben om goed te herstellen. Wat ik het meest kocht was eigenlijk toch wel tomaten en de paprika. De paprika zit bijvoorbeeld veel meer vitamine C in dan een sinaasappel. Dat wordt vaak, dat weten veel mensen niet. Daarom is het ook heel belangrijk dat je goed weet wat je eet. Ja, natuurlijk heb je nog heel veel soorten groenten en maar ook heel veel soorten fruit waar heel veel vitamine in zitten. Dadels bijvoorbeeld is ook een hele bron van vitamine en vezels wat je gewoon nodig hebt. Daarnaast vlees en vis, ook heel belangrijk tijdens de Ramadan. Eiwit heb je gewoon nodig om spierafbraak tegen te gaan. Want tijdens het vasten verbruik je natuurlijk heel veel koolhydraten. En op het moment dat je koolhydraten op zijn, gaat je lichaam, vooral als je heel veel inspanning levert, gaat je lichaam gaat ook spieren afbreken. En om dat tegen te gaan is het handig dat je gewoon voldoende eiwitten binnenkrijgt en voldoende vitamine. Tussen zonsondergang en zonsopgang, daar zit natuurlijk een heel kort tijdsbestek tussen. Dat is gewoon veel te weinig om genoeg te eten. Want ja, je moet ook gaan slapen tussendoor, je moet aan je rust toekomen. Wat je zou kunnen doen is natuurlijk aanvulling doen met supplementen zoals vitaminepillen of langzame eiwitten vooral. Hè. Als je 's nachts opstaat om te eten, dat je dan bijvoorbeeld langzame eiwitten inneemt. Hè. Die meng je dan met water of met melk en dan heb je gelijk en je vocht binnen en ook tegelijkertijd je eiwitten. Succes met de Ramadan en wellicht tot ziens bij de Haagse Markt.